Goeten Jellielien slaat CBS de wegwijzer in Kolme-Pomp zien dwarren. Vanwege een lerarentekort waren de 34 leerlingen van de wegwijzer oerpleetst naar squallen in de omjouwing. De 12-jarige Dirk ging naar de professor Casimir-squallen in Kolm. En dat wie nog best een omslag, na haast 8 uur in het vertrouwde Kolme-Pomp. Wel raar, want het was in één keer uit niets. We hadden wel verwacht dat het later was, maar nog niet zo snel. Vond je het ook wennen om in een nieuwe groep 8 te komen? Ja, er zaten veel meer kinderen in één klas. En die anderen zaten heel weinig. En ze waren allemaal heel anders. De Casimir-squallen kregen er 8 leerlingen van de wegwijzer bij. Nevens directeur Kim van Soest kiest zijn oorgong aardig ingriepend wezen. Een heftige overstap, want ze moeten natuurlijk vriendjes en vriendinnetjes achterlaten en alles wat bekend is. Kinderen zijn ook heel flexibel. Dus dat betekent dat kinderen ook snel wennen aan een nieuwe omgeving. En het heeft ook iets leuks. Want je bent natuurlijk in één keer het nieuwe kindje in de klas, dus er is veel interesse voor je. Een peerdwarren verderop zit directeur Paul Boersma van de Julianenskwallen. Die ontvong 6 leerlingen van de wegwijzer. Nevens Boersma wie het voor de band en ouderen een soepele oergong. We krijgen wel vaker verhuizingen, dus in dit geval is het eigenlijk ook een verhuizingen. Er wordt nou natuurlijk wel meer tegelijk. Natuurlijk juist er extra aandacht aan in de groep, even het kennismeisje. En dat is normaal ook een begin van het eerdoorst, een introductie. Vaak even een extra gesprek met de ouders en het band. Dat ik even wist van hoe viel is die, wat hast je nodig. Dus de onderwijsbehoeften van het band eigenlijk in kaart brengen. Dirk oefende dit jaar dus op een eindmusical met een nieuwe groep. En voor hem en orengroep achters is het een dubbele verhoring. Want tak om hier matte zij naar de middelbare squalita. Ik denk dat ik er al wel snel aan wen, maar alles is wel weer anders, dus dat is wel even wennen. Dan doe je ook een succeservaring op, want je weet dat je in een nieuwe groep geaccepteerd wordt. En je leert talenten bij jezelf kennen van ik maak snel nieuwe vrienden. En dat is natuurlijk allemaal wijsheid die je mee kunt nemen naar de volgende overstap.